wie een dreigputje voor de oornemer om de klokken weer op het oude plak te krijgen. De klokken die haast een hele meter grut binnen restaureerd in Duitsland. Tjerkerindmaster Haaien de Jong is blij dat ze weer om binnen. Het is een heel speciaal gevoel. Ik ben blij dat ze er weer in hingen. Het is de bedoeling dat ze jong weer leren kennen. En we zijn hartstikke benieuwd hoe dat geluid wezen zal. Want ja, het is een hele oude klok natuurlijk. En we hebben een nieuw systeem. Een nieuwe ophangconstructie er komt, een nieuwe luidconstructie en een nieuwe klepel van die grote. En we zijn ook zo benieuwd hoe het straks klinken zal. Vliegen juni wienen de klokken uit het klokkenhuis helle. De twee pronkstikken van de tjerken komen uit de Midsieuwen en wienen Volta een restauratie. We zitten wat lietse skorken zien. En dan krijg je toch wat een vreemd geluid. En uw adviseur, de heer Kuipers uit Steenwijk, die heeft toch geadviseerd met de Rijksgebouwensdienst om daar toch een reparatie op los te laten, zou ik maar zeggen, dat de scoren hersteld worden en van buiten helemaal onpast worden. En van binnen moet ze sliepen worden. En we zijn blij dat het nou klaar is.